Op 26 juni verleden jaar had deze riet dat plan met een proefperiode vastgesteld. En elke riet die hem zelfs respecteert, zal zijn proefperiode ook evalueren willen. Die evaluatie kwam dan ook op 29 oktober onderwater. En dan is het voor de controlerende taak van de riet in het voorste plak van belang dat de proef objectief uitgevoerd wordt. Maar ook te hifken dat de snijzierbestelling van winkels toch brede lagen van de meerskip in deze gemeente droegen wordt. Dat wie nevens de ChristenUnie net het geval. Sterker nog, de OVD-enquête waard alleen nog onder het winkelpubliek op Keepstein houden. Omt de Keepstein net alleen in Doorendeel, maar ook rondom in alle DDFK-gemeenten benammen bij het christelijk volksdeel van wat is Friesland tegen gevoel geleid, wie dit voor de ChristenUnie politiek een hutpunt. Dat hier wij vliegen hier al op 26 juli 2014 duidelijk naar voren bracht. Uw boorgemeenten Dantemediel, Verwerterdeel en Kollemelaan hebben ommers geen Keepstein. En met het eer op de fusieplannen van de DDFK-gemeente zal over de Keepstein in de komende fusiepeteren ook overeenstemming komen moeten. Dan komt de vraag hoe de partijen met de evaluatie van het in deze riet verstelde proef hier omgaan. Wat betreft zijn evaluatie eens als de 24 zo'n terrein kosten wat kosten terug daarvoor moet, of de proef nou goed uitvoert is of net. En op dat punt, voorzitter, gaat het spiegel nog mis in de coalitie. De ChristenUnie hechtte aan een objectieve, zwartvaardige, uitvoerde en liekwichtige evaluatie over partijen gongen der oorsmogen. Dat is verhard. En hoe schat je zo'n politiek dan in? Wie het proef hier vaak net meer als een verlegje. Ik kom nu bij de chancewiezer van de ChristenUnie. Wij hebben het strijdpunt van de Keepstein altijd een goed uit deze kennen aan ons achterban. Maar, spijtig genoeg gaan wij toch de invloed van het emotionele aspect op de ontstaande beeldvorming bij ons kiezers onderschatten. En dat betreuren wij jip. Dat kun je een politieke inschattingsfout nemen. Wij gingen daarom op 29 oktober 2015 geen politieke ruimte meer om met de paragraaf van de snijsierbestelling instemmen te kennen. Boven dat dogen de evaluatie van OVD net. Omstandig hebben we dat uitlijn. Maar dat punt wie voor de ChristenUnie wist geen verlegje om achterwaai te doen, zat toch in voormalige coalitiepartijen suggereerd is. Maar een hutpunt om uit de Keepstein al of net verantwoorden verder te gaan. Dat hier wij vliegen hier op 26 juni in deze riet om eens echt al duidelijk maken. Toen de wijziging in de verandering winkeltijden omgaan de Keepstein agenderen weer. En wij begrijpen schoon dat uw coalitiepartner CDA en FNP teleursteld werden over uw steenstem. Maar een hard dictaat dat wij op 28 oktober krijgt naar uw vakantie in een brief kunstschap van krijgen om net meer over de evaluatie te praten, wil die in de riet van 29 oktober wel als behandelpunt op de werklijst hier, kunnen wij net voldaan. Neemt de gemeente die het van Dongen hemzelf nou alles net serieus. Echt omdat wij wettelijk keers- en rietsleden binnen, die het alle besluiten nemen zonder lijst of dwang van oren, hier wij als ChristenUnie zijn dictaat echt net van uw toetijdse coalitiepartners verwachten. Sterker nog, de onderlinge relaties, voorzitter, wie op 29 oktober daar altijd een goed. Allereerst, dat tochten wij. De oude periode had de ChristenUnie altijd een loyale coalitiepartner geweest. En wat oorstinkt, die moet het beslissen. Maar uw schuldbeleidnis via CDA en FNP net voldwande. Het CDA hier likwols op 26 juni verleden zelfs echt het doel voorlezend rietsuitstel hoe behind de snijsierbestelling stemt. De grootste coalitiepartij kon daar maar wij komen. De ChristenUnie als liefste oud-coalitiepartij kregen maar het stem op 29 oktober de volle laag over rennen. En dat hebben we weten. Er waard voluit op de man spelen. We namen mijn persoon als fractievoorzitter en wetvier op dit dossier kregen de bij zo'n soort akkefietjes gebroekelijke zwarte piet spelen. Mijn voormalige coalitiegenoten hebben roene vreed voor het oorsprutsen weekend van bezinning, de druk nog eens extra met dwingende telefoontjes opviert.
Op 12 november had uw fractie een verklaring opgesteld, waarin wij als ChristenUnie heel vier gingen binnen. Om maar onder hudde eerst van doe nog uw politieke vreun tochten wij voldaan te kennen. Maar verharrend kwam die zwaarvoudig door uw fractie opgestelde verklaring blijkbaar te let, nevens de krantenberichten. CDA en FNP blieken net vrijwillig om de ChristenUnie te vieren, maar eerst kwam op het laatste moment, maandje 12 november om 12 uur, jonker een politieke verklaring, ek dat fractievoorzitter verder de opstappen zoeken. Die onverwachte en extra eerst heb ik mij verbustering ongejet. En maandag met die voorlijn aan uw fractie, wethouder Boersma en de voorzitter van uw kiesvereniging. U is meer skippelijke voorzitter, en ik hecht erom. U is meer skippelijke conclusie weer dat wij als ChristenUnie jonker uw verklaring net aan dit tweede dictaat van uw doetijdse coalitievrienden voldaan worden. Voor eerst, geerde andere partijen je net oer, maar als mijn persoontje aan dat dictaat al gehoord doen hier, dan hier mijn fractiegenoot Venema ek uit de coalitie stapt. Dus dat hier niet onder zaak verhoren. Boven dat hebben wij als fractie in de aanroerende tijd altijd nauw oorlees gewoon met uw wethouder. Daarom vinden wij net van doel om uw toch andere partijen zelf voor uitspelen te laten. Ook bij het politiek oogzagevoelige punt van de Keepsnijn hebben wij in het rand van het wettelijk dualisme tussen Riet en collegeakkoord altijd een vasthouden. Daar ben ik dankbaar voor. En op dit punt konden wij dus net meer te komen om deze nieuwe van CDA en FNP. Wij ChristenUnie, Friesen, knibbelen alleen nog van God en boegen net van dictaten van andere partijen. En jou verwacht je zoals al heel en net van hen coalitiepartners. En met name dat aspect in de intermeestelijke en op 29 oktober nog goede politieke verhoudings had u diep teleurgesteld, voorzitter. Dat is het eerlijke verhaal. Achter collega's, college, media en taaierders in de meerskip. En daarmee ontvoelde de vertrouwensbasis aan de coalitie van CDA, FNP aan de ene kant en ChristenUnie en wie de breuk net weer te repareren. Maar als gevolg, het opstappen van u is altijd een uitstekend functionerende wethouder Boersma. En dat is wrang en recht u als ChristenUnie door dat heel jip. En dat is het spietig van de meerskip. Hoewel mijn integriteit als fractievoorzitter publiekelijk in twijfel getrokken is, willen wij als fractie van uw kant net wrokjend achterom staan. Al hebben wij uw menselijke gevoelens vanzelfs wel. Deze week die is net om mij voorbij gegaan. Maar we leeuwen en weten dat er één is die dus aller het kent en het laatste oordeel het. Wij wensen je als ChristenUnie, de collega's van de andere partijen, wijsheid daar voor de komende peteer. En als ChristenUnie zullen wij de beleidsuitstellingen van het college in Nijengeerstelling constructief, kritisch op zijn merites beoordelen. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer. Verder dan ga ik naar mevrouw Hannemaier van het CDA. Dank u wel, voorzitter. Ik zal namens de FNP en het CDA een verklaring afleggen. Maandag 2 november is gebleken dat een onherstelbare vertrouwensbreuk is ontstaan tussen ChristenUnie enerzijds en de FNP en CDA anderzijds. De Leeuwardenkrant kopte boven het artikel precies de gevoelens die FNP en CDA daarover hebben. Ze willen geen crisis, maar ze hebben hem wel. 3 coalitiepartners die tot nu toe constructief hebben samengewerkt. En dat maakt deze vertrouwensbreuk wrang. En op een crisis zat niemand te wachten. FNP en het CDA betreuren dit enorm. Zo zijn we niet begonnen en het was niet onze insteek. Bij de coalitievorming zijn er heldere en duidelijke afspraken gemaakt in het coalitieakkoord. We hebben als CDA, FNP en ChristenUnie hierin een duidelijke koers bepaald
ten aanzien van de koopzondag. Dat hebben we niet voor niets gedaan. En er staan 3 handtekeningen onder. Voorzitter, voor vertrouwen en samenwerking tussen partijen is meer nodig dan een handtekening onder een akkoord. Voor vertrouwen is begrip en respect nodig. Begrip voor standpunten. Respect voor principiële opvattingen. Dat is de basis voor vertrouwen. De FNP en het CDA hebben begrip en respect voor het standpunt van de ChristenUnie. Dat ze niet kunnen instemmen met definitieve invoering van koopzondagen. De FNP en het CDA hebben daarom ook de ChristenUnie de ruimte gegeven om, ondanks onze coalitieafspraken, tegen het definitieve voorstel van de koopzondag te stemmen. Maar, voorzitter, begrip en respect voor een afwijkend standpunt kan pas ten volle opgebracht worden als de ChristenUnie in haar opstelling recht had gedaan aan de werkelijke reden van haar tegenstem. Het eerlijke verhaal had in deze raad moeten klinken. En dat is dat de ChristenUnie de opvattingen die leven bij de achterban en de weerstand die er is in de eigen gelederen onderschat heeft bij het ondertekenen van het coalitieakkoord. De ChristenUnie had zich niet moeten schuilen achter een evaluatie. Voorzitter, ik onderstreep het nog eens. Begrip voor principiële bezwaren en respect voor principiële standpunten is er. Deze breuk had voorkomen kunnen worden als de ChristenUnie een eerlijke uitleg had gegeven over de redenen van de wijzigingen van haar standpunt. De fractievoorzitter van het FNP en ikzelf hebben hier indringend en herhaaldelijk op aangedrongen. Voorzitter, dit bleef uit in de raadsvergadering van donderdag 29 oktober. En het vertrouwen is daarmee ernstig geschaad. En ondanks verschillende pogingen en voorstellen, waardoor de coalitie gespaard kon worden en de wethouder Boersma, zijn positie kon blijven houden, kon in de afgelopen dagen de vertrouwensbreuk niet dusdanig worden hersteld dat verdere samenwerking mogelijk is. Het is een feit en we zullen vooruit moeten kijken. Voorzitter, morgenmiddag zullen we in overleg treden met de andere fractievoorzitter uit deze raad om de ontstaande situatie en verdere mogelijkheden te bespreken. Voor hier wil ik een woord van dank en waardering uitspreken voor de wethouder van de ChristenUnie. Dank voor uw inzet en uw samenwerking in de afgelopen tijd. We hebben het enorm gewaardeerd. Dank aan de ChristenUnie voor de samenwerking in de afgelopen periode. Tot zover. Dank u wel. Dank u wel. Nou, het punt is verder ook niet geagendeerd, maar u heeft beide, zoals het uiteraard ook hoort, goed de gelegenheid gehad om ook een duiding te geven van de breuk die heeft plaatsgevonden. Ik kijk nog even naar wethouder Boersma uiteraard. U heeft het woord. Ja, dank voorzitter. Ik zou graag even reageren willen. Ik heb het verhaal net op papier, dus ik doe het even uit de losse pols met weer ondertekeningetjes. Nou, in de eerste plek is van mij de situatie een teleurstelling. Dat ken ik roen uit eerlijk in wijze natuurlijk. Iedereen kan het snappen, denk ik. Ik moet je een soort mensen op het dik en ambtenaren en wat dan ik maar. En men begrijpt het net. En men zegt ook oplossingen die het net verzilveren binnen. Het is soms ook moeilijk uit te lezen, moet ik zeggen. En waarom maar die wethouder aan voort. Zo'n soort signalen bereiken mij heel frequent. Wel heb ik zelf tot het einde daar wel hoop gewoon dat man dit jongen dat wij eruit komen zoeken. De verschillen lijken mij oorbrugbaar en ik zeg dat dit waar een wil is een weg. Maar het had oorsblikken die en dat moet je ook de situatie die er is, maar die gewoon in eigen nemen. De politieke situatie. Nou, onderwijls had er even sprake geweest van een mogelijke vraag de partijen van wil Sikke Boersma als onafhankelijk wethouder verder. Daar heb ik nee op zijn.
En dan kom ik in een politieke spagaat. Geen achterban, geen steun van de achterbanfractie, geen mandaat van de fractie. Dus daar heb ik, voor die eer heb ik bedankt. Ik ben ook net zo'n figuur die mij een beetje kent van die plusneigingen had om hier in zijn positie zitten te gaan. Toen die breuk dus definitief weer voor mij restte maar één ding. En dat is het inzien van mijn ontslag. En dat ga ik van de week dienen. En die brief is via de griffier richting de Rie gingen. En die leidt jong bij hem voor. Nou, ik alles wat zien, dat wil graag mijn goed gevoel afsluiten. Ik heb een vrij lange politieke carrière in de gemeente Dongerendeel. Eerst 8 jaar, toen 4 jaar eigen bedrijf. Nu weer 4,5 jaar als wethouder. En ik had het mij een heel soort nog dingen. Zou ik bij waarom zien. Dus ik wil totaal geen rancune, dat speelt bij mij helemaal niet. Ik ben dankbaar om de Heer God dat hij mij de zoon had. En de kracht en de wijsheid om dit werk doen te maken. Daar ben ik hem dankbaar voor. Maar ik wil hem als Rie danken voor het vertrouwen in mij. En ga ik het ook voor de coalitiefractie. Ik daar weer een groot vertrouwen in mij. Die wil ik daar ook voor bedanken. Het college, uiteraard. Wij een hele goede oparbeiding. Ik daarin hebben zijn van wat spittig dat het samen had. Dus ik zorg daar op een hele goede wijze bij waarom. En de ChristenUnie-fractie wil ik uiteraard bedanken voor de hele goede geerwerking die daar in weer. Ik denk even nog het ontzettend laag, hè, de boorders en de ambtenaren net in het laatste plak. Want nou, op laatst vergroei ik een beetje met de ambtelijke organisatie. En dan moet ik zeggen van bij mij grutsk wijzen op uw ambtenaren. En ik had de oren dag dat ik merken dat die dicht om mij heen stingen. En dezegene kan of eventueel erdoor of sturen een berichtje, een mailtje, wat dan ook maar. Dus dat we breed omdenken over de situatie en ik stiepen in mijn richting. Dus die wil ik heel graag dankzij ze. Maar natuurlijk de boeten, uw burgers, het bedrijfsleven, de maatschappelijke organisaties, overal met iedereen die ik contact van haar, wil ik tegen dankzij ze voor het in mij stelde vertrouwen. Ik heb mijn soort nog dingen, we hebben dingen mijlkoor dingen. We hebben grutte en lietse dingen. Ik vind dat je nooit geen onderscheid in maakt, want ik lietse dingen hebben soms grutte gevolgen. En daarvoor zit je op die politieke stoel. Nou, voor mij treedt nou een periode om van een stukje bezinning. Ik heb even met mijn vrouwenlijn. Ik ben zelf een vrij nuchter persoon in zulke soort dingen. En ik kan er vaak echt wel rationeel mee omgaan. Maar mijn vrouw wil toch een beetje rekken. Maar ik zal het echt maar eerlijk zeggen. Ik ben eerst in een college en ik zei van, ik ga nog een eind uit erop. Want ik wil gewoon mijn opgeven hoofd erop. Maar ik kom bij mijn vrouw en die werd toch een beetje emotioneel. En ik zei, dit gaat net goed. Ik zei, wie maakt er maar even tussenuit. We moeten even gepaste afstand nemen. Want iedereen die op dit zin komt, die vraagt van hoe zit dit? En hoe komt dit? En nou, dat is een paar keer leuk om dat verhaal te vertellen. Maar daarna denk je van, nou, misschien maar dus eventjes bij romloeken. En even tijd voor jezelf nemen. Dat geef ik doen. Dus ik roem morgen mijn laatste dingen op mijn bureau. En dan roem ik nog even op. Ik zal goed rond te maken van mijn opvolger. En daarna gaan wij together er even op uit om dus even te bezinnen over de ontstaande situatie. En zien hoe we de toekomst ingaan. Nou, mijn college ga ik opraden. Er komt nog een vorm van afscheid. Dus dan praten we nog weer. Ik hoop iedereen dan voetje te kennen. En ik hoop dat iedereen daar breed aanwezig is. Nou, ik wil je vanuit mijn plek al je God zijn voor de toekomst, tabensje. En alle goeds, ik in bijzonder voor uw gemeente Dongerendeel en alles wat mij niks is. Een soort wijsheid en sterkte voor de toekomst. Dank je wel, voorzitter. Dankjewel. Nog even een hele korte reactie. Zojuist werd gezegd, het is een crisis die niemand wilde, maar wel heeft plaatsgevonden. En de politieke duiding daarvan is ook aan politieke partijen. Maar ik zou wel even graag uit naam van het hele college ook wel toch nog even willen duiden op het gevolg dat daarmee het vertrek van Sikke Boersma ook als ontzettend fijne en goede collega ook bezegeld is. Heb zelf de ontslagbrief, Sikko, die heb je deze week geschreven, want je kiest er niet voor en
Zo kennen we jou inderdaad. Je kiest er niet voor om zonder achterban en als een onafhankelijke wethouder verder te gaan. En dat respecteren wij natuurlijk zonder meer. Wat we ook respecteren is dat je toch zegt, ook in overleg met je echtgenoten, van ik ga niet nog eens een maand door, want dat kan prima. Maar het is nu tijd om even wat afstand te nemen. En ons ook even met z'n tweeën met andere dingen bezig te houden. Ook daarvoor natuurlijk het volste begrip. Dat betekent dat een aantal taken die ook echt gewoon urgent zijn, op een goede manier ook voor de korte termijn even worden overgedragen aan de andere leden van het college. En daar zullen wij u mee redden. En bovendien, dat hebben we dinsdag al besproken, daar zat je zelf ook bij. En ook dat tekent de wethouder Sikko Boersma om de boel op een goede manier ook achter te laten. Ik denk dat, en ook zowel geluiden hier in dit huis, ook vanuit de raad, vanuit alle fracties, vanuit het college, maar ook vanuit de buitenwacht, die komen ook binnen, waar ook steeds gezegd wordt, jammer dat het zo gegaan is en jammer dat Sikko Boersma, prima wethouder, dat hij nu gaat vertrekken. Maar het is de werkelijkheid zoals die is, van daaruit moeten we weer verder. En mevrouw Hanema heeft ook aangegeven hoe dat proces verder zijn verloop zal krijgen. En uiteraard, want je bedankte iedereen, Sikko, heel mooi dat je dat doet. Maar daar komt natuurlijk nog een andere gelegenheid voor. Want we laten je niet via de achterdeur vertrekken. Dat gaan we op een passende en waardige manier via de voordeur doen. Daar gaan we nog een goede datum voor bepalen. Op het moment dat het jullie past. En dan gaan we op een manier afscheid nemen die ook hoort en die past bij dat wat je voor de raad, het college en vooral ook voor de hele buitenwacht betekend hebt.